Dan hebben we altijd vuurwerkmachines, dan gaat de hal wordt helemaal donker. Ja, dan bezien wij de opkomst. Het bad haast nooit. Zelfs de overstedentocht wie nog vaker. LDODK op plak 1 in de Korfbal League. En dus is de grote vraag dit hier. Helja hoi. Ik zou geen reden bedenken waarom net. Hier is het de eerste keer, dus dit toch maar de eerste keer wezen. Maar wil je wat fit blijven, dan heb ik er wel vertrouwen in. Kijk, je zeker nou hoor, dat komt helemaal goed. We zijn van de sportvereniging Gronkenbal en ja, we zwaaien altijd weer zo vol mogelijk voor de sfeer in de hal. Soms is er een orentrommelaar, maar nou ben ik het even. Dat is de invaltrommelaar. Ja. Dat is het hartstikke goed, hè? Komt goed. Nou, bedankt. Ja, het is stabiel, staat nou Geert. Maar het seizoen is ik nog wel betierd. Hè? Dus er kan natuurlijk nog van alles gebeuren met blessures en dat soort dingen. Ja, ik vind het echt heel spannend. Ook al komt er vuurwerk. Ik wou me net in de wc verstoppen. Dit is kut. Dit hier ik van tevoren net tocht. Ik heb verwacht dat we wel meer weerstand konden aan, maar dat blijft net zo. Dus winnen en verliezen, laat het tegen bij elkaar. Je hebt hier zo'n show te pakken. Wij dachten, we komen hier op sfeerreportage. Vrolijkheid. Ja, dat miste ik goed, de sfeer in de hal. En dat weer wel jammer, want dat helpt ons meestal wel in de wedstrijd. Er komen nog 8 wedstrijden. En waar wit, bloed in dream staan. En Helje, eindelijk. Ahoy. Ja, ik wil wel zeggen dat we al ooit in hel, maar dit is wel even jammer. We zitten er echt goed voor en dat mogen we gewoon volhouden. Dus het is eigenlijk wat het is.